En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten, gitter bommend, gitter kaldermugend heer. Want de ludie kunnen praten toch niet laten, ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat zou ik straks maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. U stemmen voor Europa? Jazeker. Heel overtuigd. Geen probleem. Geen probleem? Nee hoor. Ja. Waarom? Omdat ik vind dat ik kiesrecht heb en daar moet ik gebruik van maken. Nee. Waarom niet? Omdat ik vind dat je je daar echt volledig en goed in moet verdiepen, wil je überhaupt je stem mogen uitbrengen. En daar heb ik me niet genoeg voor in verdiept. Dat weet ik nog niet. Nee. Mag ik vragen waarom u het nog niet weet? Daar hou ik mij niet zo mee bezig. Nee. Is dat binnenkort weer? Ik heb wel iets geregeld in de brievenbus. 6 juni. Nou, ik moet die brief nog openen. Ik heb een brief van de gemeente gekregen. Ik denk, er zit een stembiljet in. Die moet ik nog even openen. Gaat u stemmen voor Europa, mevrouw? Ja, natuurlijk. Mag ik vragen waarom? Nee, waarom? Ja, omdat ik het belangrijk vind dat we dus in Europa zitten. Omdat we leven in een democratie. Dan moet je geen kritiek hebben op allerlei instellingen. Maar dan moet je zeker de verkiezingen gebruiken als een middel om invloed uit te oefenen op de samenstelling van het Europese parlement. Nou, omdat wij toch met Europa samen zullen moeten werken, daar ontkom je niet aan. Helemaal niet. Ik zou niet weten op wie ik moet staan. Ja, maar dat is een kwestie van in verdiepen. Ja, ik kom er niet uit. En de oorlogen? Ja, dat is een lastige. Hè? Ja. Dat weet ik ook niet of Europa... Moet het ook niet op scherp stellen, hè? Want dan wordt het alleen maar erger, denk ik. Ja, zeker. Als we vrede en veiligheid in de wereld willen dienen, dan speelt Europa daarin een belangrijke rol. Daar komen we niet omheen. Nee. En wie weet hebben wij de NAVO nog een keer heel hard nodig. Ja. Dat zou nog wel kunnen. Je moet je wel laten horen als Europa zijn met alles wat in de wereld gebeurt. Hè? Je kunt niet maar achteroverleunen en zeggen van oh, het is ver weg en het gebeurt ons niet. Morgen kan het anders zijn. Zo reëel moet je wel zijn. Maar de NAVO, aanverwant aan Europa, die kan misschien wel wat doen. Ja, zeker. Op onderhandelingsgebied zeker. Ja, daar hoop ik wel. Ja. Daarom ga ik ook stemmen voor Europa. Ja? Goeie doel. Fijn. Dank u wel. Graag gedaan. Dag. Dag.